Oké, Jochem, we gaan vandaag gebouwen blazen. Ja, we gaan gebouwen blazen. Jij bent gisteren al binnen geweest om de explosieven mee te helpen plaatsen, toch? Ik heb zelfs een staaf dynamiet in mijn handen gehad. Echt waar? Ja, ja. Oké, dan. Even achter het gordijntje kijken. Echte mannen scheren nat, hè? Ja, maar dat neem ik allemaal niet mee voor één nacht. De Rus zelf, terwijl hij zo meteen dit gebouw tegen de vlakken gaat helpen. Ik vind het wel weer cool. En zo het hier vuil lawaai maken, denk je? Ik weet het niet. Ja, ik denk het toch wel. Ja, ja. Ja, hè? Het is een geweldige knal. En dan een keer op geballen stup. Hè? Een soort zonvloed over ons heen. Oh. Dat gaat wel vloed. Wauw, dat is meteen bijbels, hé. Ja, ja. Een beetje sensatie moet er ook bij zien, hè. Tuurlijk. Nou, dan maar even kijken naar het zoenboog. Hebben we alles in de greep? We hebben alles onder controle. Het gaat recht naar beneden, het komt niet op ons af, het gebouw? Nee. Nee. De laatste toeter. God damn it! We hebben het wel gezien. Hoe vond je het? Niks. Het was een knal, hè? En dacht je ook eerst, het is mislukt toen hij bleef staan? Nee. Nee, je wist wel dat hij naar beneden ging. Oh. Oh, wauw. Je zit gij onder het stof, hè? Ja. Vond ze tjoen? Dat is geen verschot. Oh ja, dat is. Ja. Bovenkant staat. Ja. Jongens, er staat nog een stukje. Nee, jongens. Wat is dat? Wat staat er nog? Helemaal niks meer. Dus het is missie geslaagd? Absoluut. Oh. Mooi kon er niet vallen. Kijk, het is heel creepy, want ik hoor nog allerlei dingen vallen en barsten. En allemaal geluiden komen er uit het... Hoor je dat?